Goedemorgen. Morgen. Al deze mensen, heel veel leden van de NVVE, zijn hier om jou te steunen. En ik zit op je schouder. Ja, ik weet het. Ik voel wat zwaar, maar ik ben wel zo'n gewicht wel gewend. Oké, nou, heel veel sterkte en zet hem op. Dankjewel. Ja? Komt goed. Alleen maar goed. Ik verwacht dat in dit proces duidelijk wordt dat voltooid leven een groot probleem is. Dat er mensen zijn die niet verder willen leven en dat er anderen zijn die hulp willen bieden. Ik verwacht dat er misschien wel een veroordeling komt, maar dan zonder strafoplegging. Want hulp is geen misdaad. Maar wat betekent dat? Wel een veroordeling, maar geen straf. Dat betekent dat iemand dus niet de gevangenis in hoeft. En zou dat dan een precedent kunnen geven? Dat zou best wel eens kunnen en dat zou ook kunnen betekenen dat de politiek iets moet gaan doen aan dit wetsartikel 294 lid 2, want dat is niet meer van deze tijd.